De brief aan de Galatiërs. Haadstik 1. Van Paulus, een apostel, net in opdracht van meesken, en lieke men troch tatwaan van een meeske, maar troch Jezus Christus, en troch God de Heit, die hem uit de deur opwekken had. En van alle broeden die bij hem binnen aan de gemeenten van Galatië. Genade en vrede met jimme joen worden van God de Heit en van de Heer Jezus Christus. Hij had hem zelfs voor de zonden offeren om us uit de bestaande verkeerde vrouw te verlossen. Dat wie de wil van us God en Heit. Hem mij de ere wijze in alle eeuwigheid. Amen. Ik besouw mij oer jimme. Amper had God in genade jimme roepen of jimme volle al van hem aan naar een oorbliid boadskip. Der besteedt likwijls geen oorbliid boadskip. Alleen binnen er gewoon dit beziekje jimme in onstuur te brengen en die erop uitbinnen om het bliid boadskip oor Christus onderst boppen te keren. Maar ek al zoenen wie zelfs of een engel uit de hemel een bliid boodskip brengen dat oors is dat wie jimme brocht hebben, de vlok oor hem. Wie hebben het al eerder zijn, en ik zeg het nou nog eens, als jimme een bliid boodskip brengt dat oors is als wat jimme aannomen hebben, de vlok oor hem. Ziek je ik dan nou de gunst van meesken of die van God? Of beziek je ik mensen op een leie side aan te komen? Als ik dat nou nog bezocht, zou ik geen tjenstfeind van Christus wezen. Ik doch je me te weten, broeren, dat het bliid boodskip dat ik bracht heb, net troch mensen optocht is. Want ik heb het zelfs ek net kriegen of leerd van een meeske, maar Jezus Christus had het mij openbaren. Je me hebben wel jet van mijn houden en dragen, doet ik me nog houden aan de Joodse godsdienst. Op een voelsten heb ik de kerken van God vervolgen en bezocht die uit te roeien. In het stuk van de Joodse godsdienst woon ik van gans langsleur van mijn jaren, want ik strijd uit alle macht voor de oerleverings van mijn verraden. Maar God heeft me al uitgekozen, eer ik op een vraag komen weer, en mij roepen in zijn genade. Hij besleert om zijn zoon aan mij te openbaren. Want ik moest het bliid boodskip oor hem aan de heidenenen brengen. Doe heb ik 14 jaren geen meesken van vlees en bloed replachte. Ik ben net opgegaan naar Jeruzalem, naar haar die al voor mij apostels wienen, maar ik ben aanreisge naar Arabië en daarna weer naar Damascus waarom gaan. Daarna, 3 jaar later ben ik opgegaan naar Jeruzalem om mijn kefas in de kunde te komen. 14 dagen ben ik bij hem blijven. Een oren van de apostels heb ik likwijls net troffen, maar wel Jacobus, de broer van de Heer. Wat ik je me nou schreeuw, bij God, dat legen je ik net. Daarna ben ik naar de contraien van Syrië en Cilicië gegaan. De christengemeenten in Judea konden mij net van aanschijn. Ze jedden alleenig vertellen, de man die us inrust vervolgen, brengt nou het bliid boodskip van het leauwen, dat er eertijds bezocht uit te roeien. En ze loven God om mij. Haadstik 2. Daarna, 14 jaar later, ben ik weer opgegaan naar Jeruzalem, mij Barnabas. Ik nam ek Titus mee. Ik ben doorgaan om God mij dat openbaren hier. Ik heb het bliid boodskip dat ik aan de heidenen verkondige, haar een voorlijn in een besletten geerkomste met de voormannen. Ik wou net dat mijn skreppen niet opsmieten hier of opsmieten zou. Maar zelfs Titus, mijn reismaat, die dochs een Griek weer, werd net eerst dwongen om hem besnijden te laten. Ek net om een Saberenbronnen. Die wienen ingeloopt om de vrijheid te bespioneren die wij in meenschap met Christus Jezus hebben. En zo weer slaven van us te maken. We hebben er likwijls geen tel oortocht om haar zin te gaan.
Want wie wonen dat de waarheid van het bliid boadskip voor jemme bewaren bloeien zou. Maar wat de farmannen aangeeft, hoe haar positie jeder weer, maakt het van mij geen verschil. God lukt net één voor. Die farmannen hebben mij verder niet opleid. Krijgt hoors om, ze zeggen dat mij het brengen van het bliid boadskip voor de niet-Joden te betrouwd weer, liek als aan Petrus dat voor de Joden. Want hij die maken had dat Petrus een apostel voor de Joden waard, had maken dat ik een waard voor de heidenen. Jacobus, Kefas en Johannes, die het foarbylders van de kerke genen, binnen ta het inzicht komen dat ik dat uit genade kregen heb en ze hebben mij en Barnabas de rechterhand doen, als teken van meenskip in het werk. Wie zullen naar de heidenen gaan en zij naar de Joden. Alleenig zullen we de armen in omdenken houden. En daar heb ik ook alle vliet op dien. Maar doet Petrus in Antiochië komen weer, ben ik tegen hem ingaan dat er zelfs bij weer om ter duidelijker nog ongelijk hier. Eerst plichtte er mij de heidenen te eten. Maar doet de relieu van Jacobus komen wienen, klauwde er te bek en haalde er hem apart, om ter bang weer voor de Joodse christenen. Ook de oare Joden begonnen mij hem schijnheilig te doen, dat van gevolgen ook Barnabas hem meenemen liet troch haar schijnheiligheid. Maar doet ik zeg dat haar houden en dragen net strookte mij de waarheid van het bliid boadskip, heb ik geen Kefas zijn dat elke een bestie, do bist een Jood, en dochs libbest als een heiden en net als een Jood. Hoe kunst je dan de heidenen dwingen om als Joden te libben? Wie binnen Joden van komma, en net van die heidenske zoenders. Maar wie weten dat een mensje net vrijsprutsen wordt troch de dwaan wat de wet zegt, maar alleenig troch de leauwen in Jezus Christus. Wie binnen dan echt tot het leauwen in Christus Jezus komen om vrijsprutsen te worden, krijgt troch us leauwen in Christus, en net troch de dwaan wat de wet zegt. Want geen stedelijk mensje wordt vrijsprutsen troch de dwaan wat de wet zegt. Als wie nou beziekje om troch Christus vrijsprutsen te worden, en het doch daarbij blikken dat wie zelfs ek zoenders binnen, stiert Christus dan in het dienst van de zonde? Uit nog één net. Maar als ik beziekje om weer op te bouwen wat ik aanbrutsen heb, dan wies ik mezelf als zonder aan. Want zelfs ben ik troch de wet voor de wet staan om voor God te libben. Mijn Christus ben ik aan het kruislijn. En zelfs libje ik net meer, maar het is Christus die in mij libbet. Mijn eerst bestaan van nou libje ik troch te leeuwen in de Zoon van God, die mij lief had en zijn leven voor mij offeren had. De genade die God jouwt, wil ik net versmieten. Als men ommers vrijspraak krijgen zou troch de wet, dan zou Christus vergees staan wezen. Haadstik 3. Onnozele Galatiërs dat jem binnen. Waar had jemme betjoend? Jemme is Jezus Christus dochs voor eigen tekenen als de kruisige Heer. Dit woord ik alleen van jemme witte. Hebben jemme de geest kriegen om jemme dien hebben wat de wet vreegt? Of om jemme leeuwd hebben in het boadskip van God? Binnen jemme nou weer sa onnozel? Jemme binnen begoen mij de geest. Beziek jemme nou varnwaar te krijgen mijn meiskewerk? Had dan alles wat jemme ondervonden hebben vergees west? Nee, dat kind doch haast net. Jouwt God jemme de geest en dochter wonders bij jemme, om jemme dien hebben wat de wet vreegt? Of om jemme leeuwd hebben in het boadskip van God? Zat de schrift zegt, Abraham had in God leeuwd, en het is hem als gerechtigheid aanrekenen. Dit moeten jemme nou goed begrijpen. Zie dit uit het leeuwenlipje binnen de wiere ben van Abraham. De schrift had al van tevoren zien dat God de heidenvolken vrijspreken zou troch het leeuwen, en had van tevoren het bliid boadskip aan Abraham bracht. In die zullen alle volken zegenen worden.
Dit uit het leeuwenlibje worden de zegenen mij Abraham die het leeuwd had. Want alle mensen die het alleen ziekje in het volbrengen van de wet, vallen onder de vlok. De schrift zei Thomas, de vlok oer elk die hem net had aan alle voorschriften van het boek van de wet om die na te komen. Het is duidelijk dat net één voor God vrijsprutsen wordt troch het nakomen van de wet. Want de schrift zei, de rechtvaardige zal troch het leeuwen libje. Het is de wet net te redden om te leeuwen, maar de yield, wat dat docht zal daar troch libje. Christus had us vrijkocht van de vlok die de wet meebrengt. Troch zelfs voor us een vlok te worden. Want er staat beschreven, de vlok oer elk die aan het hout hangt. God had dat dien. Want hij wou dat in de persoon van Christus Jezus de zegen van Abraham aan de heidenen tafvallen zou en dat wie troch het leeuwen de geest krijgen mochten die het us tas zijn is. Broren, ik jou jemme een voorbeeld uit het duister leven. Zelfs een testament van een meisje dat de goede vorm had, kan toch net één aan de kant geschoot worden en geen één kan er wat aan toevoegen. Nou binnen Gods beloften aan Abraham dien en aan zijn afstammeling. De schrift zegt net en aan zijn afstammelingen als gang het oor een menigte. Nee, het gaat oor één. En die afstammeling. Dat is Christus. Daar bedoel ik dit mee. God hier van tevoren een testament vaststelt en de wet die 430 jaar later komen is, kon dat net buiten werking zetten en Gods belofte terneer te doen. Want als wat God tas zijn had van de wet aanhing je zo, dan hong het net langer van de belofte aan. Maar God had Abraham zijn genade beweest op grond van een belofte. Wat had de wet dan te beschutten? Die wat er letter aan toevoegen om de misslagen aan de afstammeling van Abraham komen zou, aan wat de belofte dien weer. De wet is toch Engelsjoen in handen van een tussenpersoon. Nou hoeft er geen tussenpersoon te wezen, als er maar één persoon is. En God is één. Giet de wet dan de beloften van God in? Uit nog één net. Want als er een wet joen wie dit leven meidje koe, dan zou de vrijspraak in die het voortkomen uit de wet. Maar de schrift had alles onder de macht van de zonde besletten, met de bedoeling dat de belofte op grond van het leeuwen in Jezus Christus joen worden zou aan haar dit leeuwen. Eer het leeuwen kwam, zitten we opsletten onder de twang van de wet aan de tijd dat het leeuwen even bieren worden zou. Zodoende had de wet us oppasser west, aan Christus kwam. We zonen op grond van het leeuwen vrijsprutsen worden. Maar nu het leeuwen komen is, staan we net meer onder de oppasser. Want alle jaren binnen je me ben van God, omdat je hem troch het leeuwen met Jezus Christus verbonden binnen. Je me alle jaren die in Christus dood binnen, hebben Christus als een mantel aandien. Jood of Griek, slaaf of vrije, man of vrouw, dat maakt het dan niet uit. Want je me binnen alle jaren mijn waar een eenheid in Christus Jezus. Als je me van Christus binnen, dan binnen je me afstammelingen van Abraham en erfgenamten neffens de belofte. Haadstik 4. Ik bedoel dit. Zolang de erfgenamt nog minderjarig is, verschilt er in neert van een slaaf, al is er de eigenaar van alles. Hij stiert onder vaden en bereiders aan de tijd die zijn heid vaststeld had. Zo stiert er ek mij us voor. Doet wie nog minderjarig wienen, zitten wie onder de oermachten. Maar doet de tijd der riep voor wie, had God zijn zoon stuurt. Hij waard binnen uit een vrouw, binnen onder de wet, om haar die onder de wet wienen vrij te kepen, dat wie het plak van soannen krijgen zonen.
om jemme soannen binnen, had God de geest van zijn zoon us in het hart gestuurd, die het roept, Abba, Heit. Daarom bist du net langer slaaf, maar zoon. En als du zoon bist, dan bist du ook erfgenaamd, troch God. Eertijds konden jemme God net, en du have jemme goden kennen dat jen echte goden binnen. Maar nou have jemme God kennenleerd, of liever, nou ken God jemme. Hoe komen jemme er dan bij en gaan waarom naar de zwakke en jarmoedige oermachten? Willen jemme weer van vorren aan haar slaven worden? Jemme hadden jem krekt aan bijzondere dagen, mannen, tijden en jaren. Ik heb nooit met jemme dat al mijn vrotten en vramen vaak om een nachtwest had. Ik smeek je jemme broren, word aan mij gelijk, omdat ik ook aan jemme gelijk worden ben. Want nota binnen jemme mij al heel en al net op het zeer komen. Jemme weten dat ik om reden van ziekte jemme de eerste keer het bliid boadskip bracht heb. De toestand van mijn lichaam wie een slimme bezieking voor jemme, likwijls hebben jemme mij net verachten en verspuit. Jemme hebben mij krachtoorsom inhellen als wie ik een engel van God. Ja, als wie ik Christus Jezus zelfs. Jemme wienen doe uit te schroeven. Wat is er nou van oorblijven? Ik kan van jemme verklaren, jemme zonen, als dat mogelijk west hier, jem zelfs de eigen uitstutsen en ze miljoen hebben. Ben ik nou jemme vijand worden, maar jemme de weerheid te sissen? Die oren doch het tieren haar best om jemme te winnen, maar net mijn goede bedoelings. Ze willen scheiding brengen tussen jemme en mij, dat jemme alles van haar verwacht je zonen. Het is altijd een goed als ze je winnen willen voor het goede. Altijd en net alleen als ik bij jemme ben. Mijn leven ben. Ik moet bij wijze van spreken jemme van nijs mijn smerten te wraad brengen, want Christus vorm in jemme krijgen had. Wat zou ik nou graag bij jemme wezen willen en in een orentaal met jemme praten, want ik ben glad met jemme aan. Jemme willen zo graag onder de wet staan. Sis me dan rus, hark je zelfs net naar de wet? Daar stiert beschreven dat Abraham 2 slaven hier. Eén bij zijn slavinne en één bij zijn vrije vrouw. Die bij de slavinne wie op natuurlijke wijze op een vrouw komen, maar die bij de vrije vrouw omdat God het tas zijn hier. Dat is beeldspraak. Die beide vrouwen binnen 2 testamenten. Het ene van de berg Sinaï krijgt ben voor slavernij. Dat is Hagar. Hagar is de berg Sinaï in Arabië. Dat staat voor het Jeruzalem van nou, want dat is in slavernij, met al zijn bewoners. Maar het Jeruzalem dat boven is vrij. En dat is us mem. Want daar staat beschreven, wees blijd onvruchtbare, do dit geen ben krijgt, jubel je en roep, do die geen vlagen field hast. Want de vrouw die alleen stiert, zal gans ben hebben, meer als de vrouw die een man had. Krijgt als Isaac binnen jemme beroren ben, om God het tas zijn had. Maar doe vervolgen het ben dat op natuurlijke wijze te wraad komen wie, het ben dat troch de kracht van de geest te wraad komen wie. En zo gaat het nou nog. Want wat zei de schrift? Jij de slavinne en haar ben voort. Want de zoon van de slavinne zal de erfenis net partje met die van de vrije vrouw. Daarom binnen wie beroren geen ben van een slavinne, maar van een vrije vrouw. Haadstik 4. Om vrij te wezen binnen wie troch Christus vrij maken. Houd dan hoek en let je me net weer onder een slavenjok brengen. Sjogres, ik, Paulus, sis jemme, als jemme jem besnijden lette, dan hebben jemme niet meer aan Christus. Ik sis nog eens mij klam aan een elk die hem besnijden let, dat er dan verplichte is om de hele wet na te komen. Jemme die beziek je om rechtvaardig te worden troch de wet,
binnen los van Christus rekken en hebben de genade verlen. Wie verwacht je ommers troch de geest op grond van het leauwen de geruchtigheid dat wie op hoopje. Want als wie één binnen mij Christus, is het liekevolle of wie besnien binnen of net. Maar het komt alleen aan op het leauwen dat zijn werk docht troch de leefde. Je me wienen zo mooi op een gleed. Waar had je me behinderen om naar de waarheid te harken? Die onpraterij komt net van hem die je me roept. Een beetje zoer dai maakt het hele dai zoer. Ik voor mij likwijls betrouw op de Heer, wat je me aanbelangt, dat je me net van bedenken verhoren zullen. Maar die je me in onstuur bezieken te brengen, zal Gods oordeel dragen moeten. Wat het ek wezen mij. Wat mij aanbelangt, broeden, als ik verkondig je dat men je besnijden laten moet, waarom word ik dan nog vervolgen? Dan zou het dochs aanroen wezen met de argwaarsje van het kruis. De lui die je me oorstuur meidje, moesten haar zelfs maar lobje laten. Wat je me aanbelangt, broeden, je me binnen roepen om vrij te wezen. Maar let die vrijheid geen verlegje wezen om je verkeerd aard bot te jan. Tjenje krijgt doorzom en waar troch de leefde. Want de hele wet leidt volslijn besletten in dit ene wet, do zulst die naaste leef hebben, zoals die zelfs leef hast. Maar als je me daarmee teruggene en waar te verbieden en op te fretten, pas dan maar op, dat je me een waar net volslijn verslienen. Maar ik zeg je me, let je in je me leven leiden troch de geest. Dan zullen je me wis net doen wat je verkeerd aard begeert. Want wat het verkeerd aard begeert, giet in tjen wat de geest begeert. En wat de geest begeert, giet tjen dat aard in. Die beide binnen in strijd meien war. Ze willen net dat je me maar dwaan kennen wat je me maar willen. Maar als je me jem troch de geest leiden lette, steen je hem net onder de wet. Elk kan zien wat de dieren van uw verkeerd aard binnen. Oerhoer, onreinens, losbannigens, aangoordetjenst, tjoenderij, vijandskip, zierderij en oergunst, obsternatens, zelfzucht, onenigens, partijskippen, jaloerskens, soepen en zetten en soorten dingen meer. Ik waskage je me, liek als ik je me jeder al waskage heb, maar zulke dingen doggen zullen Gods rijk net krijgen. Maar wat uit de geest voortkomt, is leefde, blijdskip, vrede, geduld, minlijkens, goedens, trouw, mildens en evenredigens. Zulke dingen giet de wet net zien in. Die bij Christus Jezus jaren hebben haar verkeerd aard met zijn hartstochten en begeerten kruisigen. Als we troch de geest libje, let us dan ek op de geest te zeil gaan. Let us net langer de zweeslager uithengen. En waar net uitdaagje, net oergunstig wees op en waar. Haadstik 6. Broren, als een op een misslag trapjeren wordt, dan moeten je als meisken die de geest kriegen hebben, zijn een zelfzinnig weer op het goede paard brengen. Zocht maar naar die zelfs. Du kunt zelfs ek verlaat worden. Dragen was lasten en zadwaande zullen je de wet van Christus volbrengen. Als iemand meent dat er heel wat is, wils er niet mij niet is, dan houdt er hem zelfs voor de gek. Let elk zijn eigen dwaan heftje, dan zal er vaak alleen in hemzelf wat vinden om grutsk op te wijzen, maar net troch hemzelf met oren te vergelijken, want elk zal zijn eigen pak dragen. Wat onderjocht krijgt in het woord van God, moet zijn leermeester delen letten in al zijn bezit. Meid je hem zelfs langer niet wees, God let hem de gek net aanstekken. Wat een meest geschiedert, dat zal er ek als vrucht inhelje. Want wat op een eker van zijn verkeerd aard schiedert, zal daaruit als vrucht de ondergang inhelje. Wat op een eker van de geest schiedert, zal daaruit het eeuwige leven inhelje. Let us daarom het goede dwaan zonder sleeuw te worden.
op het tiert die daarvoor stiert, zullen we ommers de vrucht inheljen, als we maar geen belies jouwen. Let ons dan, nood we nog de kans hebben, het goede te doen aan alle mensen, maar benammen aan ons broeren en zusters in het leauwen. Sjogres, zulke grote letters meidje ik noteer met mijn eigen hand schreeuw. De lui die beziekje je te dwingen om je besnijden te laten, die willen alle jaren uiterlijk heel wat liekje en net vervolgen worden om het kruis van Christus. Want die haar besnijden laten, hadden zelfs de wet net eens. Maar ze willen wel dat je besnijden laten, dan kunnen ze grut gaan op dat lichaam van jemme. Ik liek wels mij ervoor bewaren bloeien om ooit op wat oors grut te gaan als op het kruis van uw Heer Jezus Christus. Want troch dat kruis is de wraad daar voor mij en ben ik daar voor de wraad. Want of men besnien is of net, dat zijt op hemzelfs niet, maar of men een nieuw schepsel is. Mij der vrede en barmhartigheid wijzen oer alle jaren die haar aan deze regel hadden, en oer Israël, Gods eigen volk. Litanij net 1 mil langer lijst ontwaan, want ik draag de groeden van Jezus in mijn lichaam. De genade van uw Heer Jezus Christus wijs mij jimme geest, broren. Amen.